11/11 roepen ze in Zwamen geen Prinsenhoed, maar een Mulder. En onze cameraman Floris Westerlin. Mulder, waak, Houston! Ja, ik ben Mark Josse, 41 jaar. Geboren op de Donderberg, sinds een paar jaar woonachtig in Zwamen. En ja, verder wil ze nog meer weten. Ja, kun je het motto vertellen, het thema? Het thema, het kind op een tegeltje is het motto en het thema van dit jaar. En de hele uitroeping kunt je zien op tvhebbe.nl.